Mevrouw Koopal, joh, heb je vannacht al slipt? Ja. Hoe weer dat? Nou, lekker. Ja? Ogen dicht doen en ontspannen. Maar het is toch een hele nieuwe omjouwing, hè? Ja, nou, daar trek ik me niks van aan. Nee? Je moeite mooi. Nee. En hoe bevalt de kamer? Nou, daar moet ik even aan wennen. Hè. Het is wat anders dan de vorige kamer. Maar ik kan het hier ook gezellig maken. Ja. Het is toch wel even wennen. Maar het is wel even wennen. En de verhuizing, hoe ging die? Nou, het is zo vlug, heb je helemaal niks van met gekregen. Ze hadden van tevoren foto's genomen zo hoe het was en zo hebben ze het ook neergezet. Ja, keurig. Echt compliment aan de verhuizing. Maar ben je er wel blij mee of ging je liever op de oude plak blijven? Nou ja, ik bedoel, er komt dan niet blijven, dus dan moet je weer schikken. Ja. En wat dat betreft ben ik heel makkelijk. Dus je past hier wel om. Ik pas me wel aan. Ze had één voordeel, haar zus die komt hier aan de rechterkant te zitten. Nou, als je hier uit het raam ziet en rijdt omhoog, daar komt haar zus te zitten en die is 92 en die komt op haarzelf helemaal. Heb je al wat jongen van de nieuwe gebouwen? Nou, niet veel nog. Nee? Want alles is nieuw, hè? Ja, alles is nieuw. Ja, alleen ik ben oud.